Nieuwe politieke partijen boeken winst. Veel winst. Het is nog maar het begin. U gaat nog heel veel van ons horen. FVD, BBB en NSC schoten de afgelopen jaren omste beurt omhoog. Wat de fuck is hier gebeurd? Waar komen deze kiezers eigenlijk vandaan? En schuift deze groep mensen dan ook steeds met die nieuwe partijen mee? Veel van die stemmen komen uit de rechterhoek. Maar ik verklap vast, bij NSC loopt het net even anders. We hebben gezegd dat we Nederland willen veranderen. Oké, we beginnen onze cijfers bij Forum voor Democratie in 2019. De FVD ging van 0 naar 12 zetels in de Eerste Kamer. Ze trokken vooral kiezers weg uit de rechtse hoek. 16% van de VVD, 10% van het CDA en maar liefst 30% van de PVV. En begin dit jaar dook de BBB op tijdens de Provinciale Statenverkiezingen. Hups, in één keer 16 zetels in de Eerste Kamer. En weer kwamen de meeste stemmen van de rechterflank. 18% van de PVV, 17% van de VVD en 14% van het CDA. En dan de nieuwste aanwinst, NSC van Pieter Omtzigt. Die lijkt een heel ander publiek aan te spreken volgens deze peiling van Ipsos. Zijn partij trekt kiezers weg van links, rechts en uit het midden. Partijen en hun kiezers zijn niet op één hoop te vegen. Veel van deze nieuwe partijen verloren hun kiezers snel. Nu maar afwachten of Nieuw Sociaal Contract haar kiezers wel weet vast te houden.